wij zijn weer Zwartkwekerij Waardgrien. Wij zijn een kwekerij en we proberen meestal met verstandelijke beperking proberen wij het werk hier elke keer te doen. Dit is puur voor dagbesteding. Maar we proberen wel een zo normaal mogelijk bedrijf van te maken. Met handel en testen. Dus, ja. Dus jou werk je wat meer met deze heren? Ik werk wat meer met deze heren, ja. En nou, het zijn echt wel even jongens als ze sliepen. Ja, en vind je het wat leuk hier? Ja hoor. Beetje wat omscheppen? Ja. Een beetje domscherpen hier naar achter doen. Of, En een beetje donderjaaien nog. Donder, ja? Ja. Jim? Ja. Kan ik me net voorstellen. Ja. Wat doe je dan? Oh. Oh, wij een beetje hoeren. Dan ben je een beetje in de kantine aan het houden. Ja, hoe gaat het dan? Oh. Oh, wat een boer. Boeren? jongen! Ja, toch? Ja, toch? Wat is dat wel? Ja, ik denk wel een beetje gelijk, maar ja. Ja, Hebben jullie dan de hutste boer? Steven, hè? Ja. Dat is Steven altijd. Waar ken je net even een demonstratie aan? Kijk je dat? Nou jong. Het wonnen met bij hem. Nee? Nee. Nou, dat is toch wel weer jammer. Ja. Kerst net op commando? Nou, zeg het eens. Zeg het maar. Nou, eigenlijk net, nee. Oké. Nou, helaas. Ja, we hebben handen vol ons. Maar toch, over het algemeen valt het woord mee. Hè? Ja? Ja. En is hij wat een goede baas? Nee, soms niet. Nee. Ja, man. Oké. Ja, soms is je woord stout. Is hij wat stout? Ja. Is hij streng? Ja, heel streng ja. Ik mag ook wel eens even streng wezen. Want de man ben echte pubers en dan rent het door de hand. Dus Oké. ja. Dus dan mag je even optreden. Ja, mag ik even optreden, ja. Ja. En en dan is het ook wel altijd wel goed. Oké. Ze gaan goed hard. Ja? Ja. En slecht moeltje, hè? En slecht moedje, ja. Ja, Wietse, maar Wietse is wat minder, want die zit een skoft in de verkering. En dan mag we hem praten. Ja? Ja. Maar, Wietse, hoe lang heeft dat de verkering? Dat ik zo'n maand al, joh. Oh, ja. Gefeliciteerd, joh. Ja, hè? Ja. Ja. Dus dat is een beetje de vrouwjesman van het ploegje? Ja. Hij had ik altijd een reservevriendin. Aha. Maar die ging uitrekken en had er nou weer in. Dus ja, dus dat is altijd wel makkelijk. Ja. Dat is het weer. Ja? Ja. Nou, dat is handig, joh. Ja, hè? En hoe regelt dat zo? Hoe krijgt dat zo voor elkaar? Ja, via MSM op de laptop, hè? Oké. Dus dan wat maar gaat chatten? Ja. En wat types dan alweer? Ja, van alles, hè? Dus dat gaat best. Ja. Dan heeft er dan een nepfoto bij of wel een echte foto van jezelf? Ja, van dit beiden wat. Van beiden wat. Ja. Nou, die is wel hard, altijd een protte willen. Maar we werken ook altijd wel hut. Maar er is ook een protte willen houden erbij. Hè? Dat houdt er vleur erin.
Maar je hebt ook correct moeilijke dagen nou, maar die sneeuw zeker. Ja, ik heb 3 dagen tussen zitten. De steden zit dicht, de stoepen zit dicht en de steeg zit dicht. Ik hoef geen kant uit, de vrouw heeft een paardje in het hok maken. Dus je krijgt dan wat frisse lucht. Gewoon eens even in het hok. Nou, en verder maar wat langer lezen en wat televisie zien en wat krant lezen. En wat autoboekjes. Hè? Maar ja, het vlucht me wel aan natuurlijk. Want ik ben elke middag op paard. Elke middag ben ik fit. Ik heb mijn saai hier in 1942 een kinderverlamming gekregen. Dus toen ik gebeurd met rennen. En toen heb ik een rolstoel gekregen, maar dat bleek het onderstel van het bendewaarde wezen. En daar vleeg ik mij door de baard. Ik hoef me heel goed op rijden. Rem je konten net, ik hier één rem op en dan stut ik een hand in de spiegel. Dat moest heel vlug, maar heel vlug, pets, keren, chill keren. Wist voor wat wie een gewone kele velgen, dus dat sleept het direct nou, dat hoor wel. Maar dan is de hand in de spiegel, moet je je voorstellen. Maar dat toch zeer? Nee, ik vond er niks van. Het ging dik heel vlug. Pets, keren. Ja, Een hoorhem, zeg maar. ja. Ik hoorde één keer blokkeerde en één keer chill. Maar je vliegen in je nacht door de week. Ja, natuurlijk, ik heb niet altijd gehoord. Je moet veel daar wat doen. Maar is dat eigenlijk niet gevaarlijk als je zo het hoe die stoepen vliegen? Ik zag het vleerlijk net.